Hallo Johan, Anzen Horst, werken die rare Markelsen en Juan van de Kwarken met elkaar, met één aardige werken. Zo, weet niet weten hoe vaak ik dat opnieuw heb benoemd. Dat is nog eens Riesens, of niet dan? Maar is dat zo? En dan moet ik heel goed kijken wat ik zeggen, maar echt Riesens was eigenlijk met een eiters. We gaan ervan uit dat jouw oudere leu het kuien, dat hij perfect Riesens kuiert en dat het Riesens vuur dat hij leu bestaan altijd zo even was. Maar in het geval van het Riesens is er wat aparts gebeurd. Rond het jaar 1850 tot 1900 zo'n beetje is Riesens flink veranderd. En met name dat gekke wark en roa en kwarken. Daar zat er eerst helemaal niet in. Het boek met nooit meester bij die heert van meneer Van Wiengaan, of moet ik zeggen, meneer Van Wiengaan. Dan zie je dat de herfst schreef en mangs een keer stark en dan weer wark. Hij gebruikt dat nu elkaar. Maar dat geeft dus wat aan dat het in die tijd aan het veranderen was. En het geeft ook aan dat het in die tijd niet zo heel veel uitmaakt. In die tijd was dat gewoon niet zo heel belangrijk om anders te kunnen net naar anderen. En net zoals dat je in deze tijd niet echt een typisch Rossums hebt of een Tillichts, neem maar wat. Die neemt dat gewoon twijs. Want iedereen in andere dorpjes kan het ook zo. En waarom is dat dan zo? Het enigste wat ik kan bedenken, in die tijd kreeg je een storm in Riesen. De jute-industrie. Dus die lui, die zaten de hele dagen in de fabriek met elkaar. Die maken lange dagen, hun eigenlijk niks anders als elkaar. En misschien komen er ook wat nieuwe lui bij wonen. Dit is misschien ook wat Riesens won leren. En dat net niet helemaal groot ouwen. En op een gegeven ogenblik begint iedereen zo te kuien. En dan wordt het gewoon standaard. Of zo is, dat weet ik niet. Ik was er niet bij. Maar iets anders kan ik er niet van maken. Dus als oudere Riesen de stengel begint te knerpen met de klein, dan zeg je niet goed en die moet doen van warken en kwarken. Dan zeggen ze maar, je hebt het zelf niet goed. Want als je echt ouderwets Riesens doet, dan doe je ook nog met doe en kans toe en zas toe. Want ook dat steekt nog in Van Wiengaan nee. Dus gewoon vandaan doen, doe gewoon weer in de plat. En dan ga ik door Tiro Kalma. Adios.